De derdejaarsstudenten van de lerarenopleiding beroepsonderwijs, LOBO, hebben een expositie geopend met hun werken. Het thema is Un Egi Anu en de werkstukken zijn sinds gisteren te zien in de Palmentuin. De expositie is ter afronding van het derde jaar voor de vakrichting Mode, Creatie en Commercie. Chanel Oosterling, vakdocent decoratieve technieken, zegt dat het de eerste keer is dat de studenten hun werk middels een expositie presenteren. De studenten hebben kleding, tassen en schoenen ontworpen. George Struikelblok, vertegenwoordiger van de directeur van cultuur, meent dat de studenten nu met hun eigen talent kunnen gaan ondernemen. Hij wijst erop dat cultuur en ondernemerschap samen gaan. Elke keer weer wanneer ze aan presentatie moeten houden op LOBO zelf, tegenwoordig zijn we op de openbare nijverheidsschool, dan ziet u prachtige werken en we denken van nee, nu is het de tijd om naar buiten te gaan, we zijn hier in de Palmentuin, om de werkstukken te presenteren. Als thema hebben de studenten Un Egi Anu. Het zegt het al, ze hebben echt met hun hand gewerkt. De werkstukken zijn natuurlijk als je kinderkleding maakt. Mijn collega zit ook hier, mevrouw Durga. Zij heeft ook met de studenten heel hard gewerkt om prachtige kinderkleding te vervaardigen. Cultuur heeft economische waarde. 2. Cultuursector draagt bij aan ondernemerschap. Goed ondernemerschap creëert werkgelegenheid. Daarnaast dragen de verschillende culturele uitingen bij aan het aantrekken van toeristen en inkomsten voor de creatieve mens en het land. De studenten zeggen de opleiding te volgen om hun talenten verder te ontwikkelen en andere jongeren te motiveren. Op de opleiding leer je dus eigenlijk hoe je je creativiteit kan overdragen aan anderen. En ik heb gewerkt, als u naar deze kijkt hier zo. Dit is de onderkant van een petfles. Dit is de onderkant van een petfles. Ziet u hier zo? Die diamond blue flessen, dit is de onderkant ervan. Dit is de middenkant van die diamond blue fles. En daar heb ik een armband van gemaakt. En bij de dop heb ik dus zo'n ringetje. En daarvan heb ik een ring gemaakt. De opdracht was dat we van een restmateriaal of natuurmateriaal iets moesten vervaardigen. En dat was een schoen of een tas of een bijou. En ik heb eigenlijk meer gewerkt met restmateriaal. Dus textiel dat ik over had. En, een oude jeansbroek heb ik dan een schoen gemaakt. Dat zit hier. En eigenlijk ook een hele oude schoen die ik niet meer gebruikte. En dan kan je de zool nog gebruiken, heb ik dan toch wel een schoen kunnen maken dat uiteindelijk toch nog gebruikt kan worden en niet weggegooid is. Enkele derdejaarsstudenten van de lerarenopleiding beroepsonderwijs. Het hoofddoel van de opleiding is om de studenten klaar te stomen tot leerkrachten en het stimuleren van ondernemerschap.